ben Dana Koen, ik ben 16 en ik werk hier op een pleet. Het is Jutta Duif van de boerin. Maar weet Dana eigenlijk wel wat dat is? Nou, zelf doe ik er net heel veel mooi, hè. Het is net dat ik helemaal in het zonnetje of sta. Nou, ik vind het wel goed. Nou, zoals van, dat merk ik nou wel. Ik zie meestal dus, ja, ik werk hier op een boerderij, ik melk. Nou, zit me wel om te zijn. Bijvoorbeeld bij de kappersopleiding, ja. Daar verwachten ze natuurlijk net als zo'n melkster wist. Dus dan denk ik van, ja, ik ben net heel snel verwacht van een famke. Dan denk ik, ja, het is wel mooi dat dan ik wat waardeerd wordt, zeg maar. Wat voor werk je lever je. Maar wat vindt mensen er eens van dat Dana boerin is? Mensen die hebben een hele duidelijke mening over. Die vinden natuurlijk van nou, dierenbeul en dit en dat. Best wel op een pleet, wist vreek me dan nou. Ik bedoel, we zorgen hier hartstikke goed voor de kaai en er is eigenlijk net echt een goede reden om tussen dierenbeul en zo. Maar ik kijk een hele hoop mensen die denken er positief over je. En dan krijg ik wel complimenten van altijd stoer als ze dorst. En ja, die vind ik wel heel erg leuk. Dus als het leuk is, dan is het zeker een dikke aanrader. Maar mijn beste vriendin, die hier eerst helemaal niks mooi. Die zei van, nou, ik vind er niks om en toen wist ik maar mooi wist en toen vond ze het eigenlijk toch wel leuk. Die melkt nou, ik ben een orenboer, dus dat is ook wel grappig. Dus ja, ik heb toch een beetje ondersteunen, zeg maar. Ja.